En weet je, voor dat vlees wat we wel maar in rekenen en baken, daar gebruiken we bijzonder barbecue saus voor. En dat we zelfs maken, dat noemt zich Carolina BBQ saus. Ik weet weten wat we er maken doen. En waar we dat maken, en dat we dan maar inbrukken, terwijl we ons vlees is aan gebakt, dat wordt een dag even duur. Dat vanuit 6 Stunden rekenen. En dan nog stek 3 Stunden of 4 Stunden baken. Dat wordt zo wit zijn, dat wordt meest verkeerd om dus met de hand checken. So nu waar we dat saus maken, dan hebben we dat eruit, waar we dat abkerken. En dan morgen wordt het aan mij op zaten. En dan morgen is dat eruit. Oké, dan wil je weten wat we er te gebruiken. Hier hebben we een koffel zaamt. 1 cup mustard, mostassa. Hier hebben we een derde koffel honing, 1/3 of a cup honey. En hier hebben we 4 koffel bruine suiker, 1/4 cup brown sugar. En hier hebben we 4 koffel appel erik, 1/4 cup apple cider vinegar. En hier hebben we ketchup, 2 eetlepel ketchup, 2 tablespoon ketchup. En hier hebben we wat we noemen Worcestershire sauce, 1 eetlepel, 1 tablespoon Worcestershire sauce. En op Spanisch noemen ze dat salsa inglesa. Ik wil je nog een beeld naar checken. En hier hebben we 1 theelepel Schtrucklaunt, 1 teaspoon garlic powder. Hier hebben we een halve theelepel sippelpulver, half a teaspoon onion powder. Hier hebben we een halve theelepel zout, half a teaspoon salt. En hier hebben we een halve theelepel rode peper, half a teaspoon cayenne pepper. Want je dat te veel als je er weinig maakt. Oké, hier heb je toch krak opgeschreven wat je als maakt brokken. Here's a list of all ingredients you need. Oké, nu wordt het al aan een groepje gedaan. Wordt het al zeer fijn hier. En dan willen we het aan te veel brengen en dan dat bij een kerken brengen. En dan dat van de zaag eraf draaien en dan zaag kerken voor een stuk 5 tot 10 minuten. En dan ze draait wordt het dan glas gedaan en iets op zaten en morgen willen we dat brokken. We're gonna mix it all together, bring it to a boil, let it simmer for 5 to 10 minutes, put it in the fridge and ready for tomorrow. Dat heeft zomaar eens een zeer smaken clear. What like you off on? It's got a nice color. Kijk van start aan een glasje neer, schrijven dat touw, zaten aan de shop. We're gonna put it in a jar, put it in the fridge, and ready for use for tomorrow. Marius Ola. As hoofdzaal Marius, as een beetje tierig, as bit nog die stap. En van nu wil ik waarschijnlijk merken, we plannen al nu geleerd hadden, dat is pulled pork. Dat is een beetje schinkenvlees van een verschiller, van een Schwien, dat is pork shoulder of pork butt. Dat is een beetje tough bit vlees, een beetje harder bit vlees, wat een deel vaat maakt als arten. Maar dat wordt zaag gebakt en met lage temperatuur gebakt. Eerst wordt dat vlees een stuk 4 tot 6 Stunden rekenen. Nu wordt er nog een stuk 3 of 4 Stunden baken, zaag baken. En daar willen we oven kasseren. Dat wordt van een lange dag gegeven, maar dat is een dag, dat wordt het weer zijn. So. Nu wordt je wezen wat het voor bit vlees is. En we dat reiken doen, we een beetje gaan 4 maken. En dan dat ik zei, van verder weg. Ho, het is nog al aan die stad. Nu gaan we ons hier. Wezen, hier hebben we ons smokerband. Krak deze. En dan gaan we den opstarten, 4 maken. Want den wird van binnen wezen. Den hebben we smakkerig gemerkt. Nu gaan we 4 maken. Oké, nu hebben we al 4 gemerkt. We doen met eikenhout. We're using oak wood. En nu kijk je mal. Daarboven vangt er al een beetje aan te rekenen. Nu draait het ook al. Oké, hier kan je zien. Hier hebben we een Schwien pork shoulder. Zoals je zien kan, die heeft een deel smalt allebei in mank. Maar wat dat zag, bakken down en dan een beetje lage temperatuur. Dat smelt er zo fijn uit. En dat smelt het dan een beetje afsnijden. Cut the fat a little bit. En het melts better. Daar smelt het er veel beter uit en ruikt veel beter. Waar je later zijn, we vinden dat wat schaffen. Doch, nu staat eruit zum aanpekelen. Oké. Dus Schwienschiller waar we nu eerst aanzullen met wat we noemen mustard, zaamt. Wat we dat doen.
Wat je dan bakt, speist je veel beter. Ganz erzwillen, beide Seiten. Ja, krijg ze staat. Beide Seiten. Wat je dan bakt, speist je veel beter aan. En van der, wat we worden doen, is we worden bloos zout en peper gebruiken. Als je dan alles aan andere speisjes, dat kan ook. Maar we van der bloos zout en peper willen, deswegen, we willen dit gebruiken om sandwiches maken, tacos, quesadillas, dan zou het vlees te ergens wat gebruiken. En wanneer je willen alles aan verschillende speisjes gebruiken, dat jij ook, dus barbecue speisjes, dat jij dat ook gebruiken. Waar we van een grote familie dat eruit maken. Dan her dat alle durchsnijden en dan is dat alle hetzelfde, dat ze de barbecue saus maken. Maar we worden van die beetje anders doen, dus je worden zijn. Dus dit jij dat vlees kan de sap zijn die maar dat bloß zout en peper, dan is dat een beetje neutraal, dat smaakt weer een zeer schijn. En dan jij dat vlees te alle soorten braten. Want we worden van die niet alle abgedeeld. Hier hebben we zout en peper op een half, we hebben dat van daar hier. Ik wil in wijzen, maar we zich aan de handen waschen en wat daar gereed. En dan wou dat met speisje doen. Oké, dan hebben we dat nu uit om den zout en peper. Zo merken dat we alles rondom fijn erobelen doen. En dan krijgen we onze temperatuur als nu reicht op in oven, in smoker. En dan hebben we den door neerleggen en dan hebben we van te rekenen. Oké, zoals je zien kan, de temperatuur is 224 en we willen den proben om 250 te houden. Maar niet weniger als 225 en niet meer als 275. Oké, nu hebben we dat voortje hier neergelegd. En nu willen we den nog van te rekenen. En zit het nu al smaak. Nu willen we den eerst voor 3 stunden rekenen, niet helemaal opdagen. And then we'll do with apple juice besprayen. We're gonna spray it every hour with apple juice. Dat zijn nu 3 stunden. Nu gaan we hem opdagen. Ho, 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 check them al. Vangt aan zeer smakelijk. Nu gaan we een beetje bestritsen met apple juice. Maar we willen niet dat smalt hier besprayen. Dat willen we niet laten afkoelen. So we worden bloß hier aan de zijde. Zoals je zien kan. Bloß aan de zijde waar we dat hier een beetje besprayen. Zo. We starten een beetje met appeljuice besprayen aan de zijde en niet boven. We willen niet gaan dat schmalt zal afkeilen. Dat zal weer versmelten. Zo zit het 3 stunden. Nu worden we dan van nu aan alle stunden wordt het een beetje besprayen met appeljuice. Waar een stunde is aan, worden we besprayen met appeljuice. Toen kijk mal de eerste temperatuur. Dat is de temperatuur van het vlees. En nu gaan we den rauf nemen. Kijk mal, waar smaakt het in zit. Nu gaan we den rauf nemen en dan gaan we den herhalen. En dan gaan we den zo lang bakken bij de temperatuur van binnen wat 203 of 204 graden Fahrenheit zijn. Nu kijk mal. Dit heeft hier nu voor 7 stunden gerekend. Tussen 225 bij 274 graden Fahrenheit. It's been smoking for 7 hours. Nu gaan we dat, hier is een beetje appeljuice neergeten. Daar staat nog uitgeregend. Waar ze staat. Woehoe! En dan gaan we het wat herhalen en dan gaan we het nog helemaal bakken voor 3 stunden. Zo. Oh, van der waar wie zijn het ovenkast aan. En dan wou dat zo lang bakken, wat de temperatuur wat 203 graden Fahrenheit zijn. Zo, nu wou we in de oven herstappen. Oké, nu kijk je maar, nu hebben we hier. Als dat hier neerstapt, dan hebben we een temperatuur ding. En ik heb hier krak zijn waar de temperatuur is dat vlees. En want dat is nu 169. En want dat is 203
Grad ist, Fahrenheit, dann ist das gut. Wir haben das 275 Grad Fahrenheit in den Ofen eingestellt. Hab nu eine Stunde gebackt. Nu ist er da oben bei 192 Grad Fahrenheit. Ich checkte mal. 2 Stunden hab ich nu gebackt, 203 Grad. Und weißt ihr, was danach krass so wichtig ist mit dem Fleisch aus dem Backen? Und das ist gut ist, dann nehmen die dort, dann habe ich hier doppelt blankes Papier, so ein Goldpapier. Und dann tue ich dort Erdal, sehr fein, Fuß-Erdal, oh, das war so fein Weg. Und dann werden wir dort für 1 Stunde oder 1,5 Stunde reifen lassen, Resting, nennen sie das. Und das wollen sagen, dort merkt das so viel Weg und so viel Juice, ja, Saft, ja. Was wir dann tun, ist, wir haben hier einen Cooler, stopfen den da rein und da in den Tau und dann lassen wir den 1 Stunde oder 1,5 Stunde resten. We're gonna let the meat rest for 1 hour or 1.5 hours. Okay, das habe ich hier nu 1,5 Stunde gereift, gerest. Nu wil man sagen, da kann ich besondere Hondje gekauft, bloß für das. Da kann ich einen Tag einfach für das gefreut. So, nu kijk je mal. En nu mijn salatblus, dus dit kon niet een te platen. Kijk je mal, ik word dat mal door. Kijk je mal dat. Wir wollen aber bloß ein kleines bisschen einpülen, weil wir wollen das nicht alle nu abeten. So ich will bloß einmal wieder schneiden, weil wir abfrieren. Aber nu wird bloß hier, ist das so viel, dass ich will. Wacht, nu kijk je mal. Nu wollen wir eten merken. Das hat mir gleich, den Kost von der Nubersport von der sicher nicht kriegen, nicht der hängen der. Okay, da werden wir uns mal eine Schieberei merken. Hier haben wir eine gebackte Eitschock. Ja, den wird so aufklappen. Ja, check mal. Ho, das war so eine feine. Gut, ja, weißt du, was wir da nehmen? Hier steht da ein bisschen Butter nehmen. Das ist dort. Und wir versuchen wir gleich ein klein bisschen süßer Schmand. Und vielleicht durch das holen wir ein bisschen Butter. Und dann noch ein kleines bisschen Speck geben, das ist dort. Und dann noch vielleicht ein klein bisschen Käse. Und da machen wir ein klein bisschen Zwiebeljoch geben, da. Kriegst es dort, ein bisschen Pfeffer. Und ein bisschen Salz. Da. Dann leg ich die Eitschock rein. Ich will Ihnen bloß wissen, was er alles kann merken. Mit dem Fleisch, weil er bloß hat mit Salz und Pfeffer eingepäckelt. Die kann ich auch mit anderen Brocken, aber dann erst am Weg vielleicht ein bisschen Salz. Und dann hier, was wir dann tun, ist das schändlich feine Fleisch, das du mit so naht, das ist dort. Da, der Eitschock ist rein. Und dann hier haben wir eine Tortilla, ich will Ihnen wissen. Dann wollen wir uns noch einen Taco merken. So, und da dann ein klein bisschen Cilantro eben. Ein bisschen Reibe Zwiebeln. Vielleicht noch ein klein bisschen mehr Fleisch durch. Dann steht rein. Und dann, weißt du was? Ich habe die laatst gewesen, wo so eine Ciabatta Brot zu backen. Du, nu kommt der für ein Post, das hier jetzt ein Glas, das wird wie ein von diesen der Brocken. Hier haben wir den, haben den Geschmack abgewurmt. Und dann, was wir dann tun, ist, dann nehmen wir noch ein bisschen mehr von der gründlich schöne Fleisch, das ist dort. Da braucht nicht viel nach. Und dann, kann ich noch einen Löffel holen. Ja, und dann, weißt du, was wir dann tun? Das schöne Sauce, was wir gemerkt haben. Das tun wir eben. Und weißt du, was ich gleich von der Sauce bis auf Port ab einen klopfen hab? Das später aus der Gang zu sehen, hier, dann habe ich alles erzählt. Das kann ich irgendwas fortmerken. Und weißt du, dann kann ich Quesadillas merken, Pizza von dem Fleisch, was immer je will. Hier haben wir noch ein bisschen was Bananen, Coleslaw. Und dort mein Quarte gewöhnlich hücken wir noch ab. Du, nicht check mal. Das soll dann nur unsere Mahlzeit sein. Was bleibt ich durchfahren? Halleluja. Und hier haben wir noch ein bisschen gebratene 3 Zwiebeln. Und noch ein bisschen nach. Hier vielleicht auch noch ein bisschen durch.
Da, nu lijkt als de multi draait. Wat leef je? Hier nog een klein zippelje ook even door. Oké, nu gaan we eten. Woehoe! Wil je nog een beetje van dichtbij wezen? Ai, ai, ai. Oké, ik we eten, wil ik wil zijn. Ik ben God dankbaar voor jullie allen, voor de gezondheid en dat God immer waren aan spijsstoen deed. En wel we niet voor jeden dankbaar te zijn. Zoveel neem ik eens wat zelfverständlich aan, wat er dus niet meer heeft. Als het de gezondheid is, oder wat immer het is. We geloven immer, wat aldag schijn kunnen, aber er zijn die maand, wo dat niet schijn geht. En einer sich vielleicht nicht gut fällt, aber Gott ist immer da. Als het gut geht, schlag het. So, wie können uns das Gott verloren? So, weil wir nicht für jeden dankbar zu sein. So, nu werden wir eten. Okay, Anfang klok 5 s'morgens met dit geklaard. Hab schön gegaan, es druk gewaast. Aber immer haben, dort hat mich gelegt. Dus je zou dat vlees dat zo week en zo goed. Dan weet je de geheimnis is van je dat vlees schon goed gebakt. Wat de temperatuur wat je wel aan 203 graden Fahrenheit. Dan dat eraan en dan dat voor 1,5 stunde ruwen laten. Dat resten, dat brengt dat zo zuppig en zo fijn. Dus je zijn kunt. Ik kook je dan dat ook. En wanneer je dat te veel arbeid is, wel eens je had ook zo'n smoker. Dat jij dan bloß een knop op trekken en dat alle verzelt zo. Maar ik ga je zo'n waar ik met alle halve stunde zo bij zijn. Dat je nog een beetje schijn, ik leg dat uit bij Emmerham. En wanneer je dat alle top, je niet een smoker had, dan doe je dat in de bak. Je kan het thuis in de oven bakken. Neem je dat vlees en dan robbel je dat emmer wat je wil. En dan doe je dat in een pan aan, doe je een kleine zeven aan, vielleicht dat het niet kans afleggen dat. En dan bak je dat door een stuk 4 of 7 stunden, maar het is zo week is dat je gelooft dat het rein gaat door. Dat je vielleicht 4 of 7 of 8 stunden, als je dan dat even nach, 250 graden of zo, of als je dan nog 224 graden Fahrenheit. Maar ik hoop je proeven dit. En ik geloof dat is dat weet. Want nu hebben we een deel extra hier, dat gaan we ons een lussen nemen, dat we ons dan afvrieren, dat we ons dan op, warm ons dan op, en dan hebben we eerst een tijd. Kan je pizza maken, quesadillas, tacos, wat immer je met dat vlees wil. De een legt ik dat met zout en peper, dan is dat weer zo neutraal, dan heeft dat niet een zoutje smaak en een zuurtje smaak. Wat immer hebben, nu willen we eten. Hier hebben we dan nog ons schijnend salsa. En du ziet laatst wie meer werd te mij dat ze geloof dat je vielleicht bloß Bacaljan-juice. Maar dan check je dat, dan is te krijgen bij Walmart. Wat immer hebben. Ik brok meestal 2 botteltjes te werk. En als van een dat mes krijgt. Hey! Oh, ik dacht ik wil het gewaan, maar immer hebben. Nu wel weten. Hier hebben we een taco in het eerste. Hier hebben we een Pepsi. En waar we die maar ook merken, dan zijn we dat hier dat een gezonde is. Nou, bij je never. Oh, en dan de je bakt, iets van erbij. Je kan ook met schobbelen, wat immer je wil. En jij dit vlees brok. Smaakt voor alles, zijn sogar vielleicht tamales. Nou, wat u verdrijven je mes. En dan nog een Schwein sandwich. Ik neem aan, die gaan alles in een 2 gebakt, wat ik veel werk voor een video merk. Dan nog wel ik uit de 2 lepels dit versen aan. Wow! En we gaan dankzij voor mijn video's en mijn chicken. En we gaan ons zeden en dan reden we het eerste maal. Dankzij. Wat je wat, dat is zo fijn weken gaan. We worden plus in een peel. Dan dauert het een lust en wordt het start af hier. Nu kijk de mal. Wat dat was een week.
Ja, kijk mal. Viele doen dat vaten allemaal kneden, maar we nemen dat weinig uit. Dat fehlt uns gut. So, wir waren ein bisschen durchgegangen und dann kijk mal, so fein bruin ist das alles. Anyway, wir waren das nu alle durchpülen. Und kijk mal, so gut. Ja. Anyway, nu waren alles so starten. Nu kijk mal, nu haben wir alles so schmackig angepült. Das ist alles bloß Mehl, Fleisch. Und hier haben wir all das Schlitter. Die meisten Menschen, die kneden das alle machen und eten das wen ab. Aber nu war unsere Nuberskart oder die wilde Kart, was wir hier haben, doch noch was kriegen. Bloß Geld. Zie, haben wir alle ein Lustjes nehmen, erfrieren, haben wir ersten Tee rein. Auf Wiedersehen und reden wir das nächste Mal.